Je kan bijvoorbeeld zien dat er een stap in het proces niet lekker loopt. Daar zit één persoon zit daar bepaalde handelingen te doen. En dat blijkt een knelpunt te zijn. Nou, je kan dan kijken van wat gebeurt er nou als ik daar een persoon aan toevoeg, of misschien wel twee personen aan toevoeg. Dus dan verhoog je de productiviteit in die stap. En dan kun je zien wat het effect gaat zijn op het gehele proces en op de uitkomst ervan. Wordt de doorlooptijd beter? Ga je KPI's wel of niet halen? Dus dat kun je gelijk zien. En je kan daar net zo lang mee spelen, totdat je het juiste aantal mensen hebt gevonden wat je eraan kan toevoegen. Wat je ook kan zien is van, als ik deze stap nou eens helemaal digitaliseer. Hè, bijvoorbeeld, het is een stap waar iemand data moet kopiëren van één systeem naar het andere systeem. Dus tijdrovend werk is meestal niet altijd slim werk, foutgevoelig. Dat kan ook door een robotje worden gedaan. Nou, dat kun je ook simuleren in het proces. Dus als je de hele taak wegautomatiseert met een robotje, dan laat het systeem zien wat dan het effect is. En ook zit daar een kostenaspect aan natuurlijk. En dat kan je ook meenemen in de simulatie, waarmee je dus gelijk ook de business case kan bekijken.